Nou, ze staan er dit jaar wel goed bij. Want, vorig jaar was het wel heel erg nat. Dus vorig jaar om deze tijd. En de rest van het jaar was het veel zon en wat regen af en toe. Dus het was groeizaam weer. Dus een goed jaar voor de kerstbomen. Kweker Arjan Land van Houlewiek zit al decennia in de Christbiem. Tegerem met zijn dochter maakt hij zijn kleer van verkeep. Dat gaat achter elkaar terug. Uit de groen, in een pot en een net erom. Land verneemt dat zijn klanten hield iets jeder onder de bellen loeken. Voorheen was het altijd de dag na Sinterklaas willen ze kerstbomen verkopen. De tuincentra en dus mijn klanten. Met de laatste jaren wordt het wel wat eerder. Dus we moeten zo rond 1 december moeten we alles afleveren. Jonken de Waldwij bij Sumar verkeert Tineke Elzinga al jaren Christbemmen om particulieren. Zij zucht ek waarom op een uitzonderlijk goed ier. We hadden het hier voor het eerst net hoeven te bereiden. En de bjemmen hebben daardoor uitzonderlijk goed dienen. Ze staan er hartstikke mooi voor. Ze zijn mooi vol, mooi van kleur. En we zijn eigenlijk heel tevreden. Het wordt jaren voordat de Christbem groot genoeg binnen om te verkeerpjen. Klanten vreeg je hield iets vaker om hegere bjem. Toch wel in je 75 tot 250, soms nog wel grutter. De soorten bjemmen, dat scheelt natuurlijk ook een beetje wat de mensen hun smaak is. Een protte mens kan haar al een weekend al een bjem uitzocht. De echte verkeerdrokte zal eind november beginnen.